Leven de koning! 24ore.com, su cobertura ta continua internacionalmente y ahora no está aquí for di Miami. Pinecrest para exacto y no está en la residencia del cónsul general de Holanda basada aquí en Miami. Na onda 24 horas, aquí da invitar para parte de celebración del Dia di Rei. A celebrare un dia promeco dia di Rei, esta pierna dia 26, onde com diferente invitado relacionado com Holanda, estava aqui não, mas não somente Holanda, também estava até representante de Aruba, Curaçao, Sint Maarten e Sine, inteiro reino holandês estava a representar aqui. Nós conversar com o cônsul general, para contar-nos tiki de ideia tras a celebração aqui e quão importante é a para a união en lo que trata Caribe holandês y también Holanda. It really is a celebration of the people, by the people, for the people. And the beautiful part of it also is that it's not only the Netherlands where we celebrate, it's also the Caribbean part of our kingdom where we celebrate. And to us as a consulate, this part is really, really important because we feel very strongly about this relationship, for the closeness of the island, the beauty of them, and we really try to include them in this celebration. Nou, het was allereerst heel gezellig. Een feest van, zoals ik het noemde, verbondenheid en saamhorigheid. En ik vond het heel erg belangrijk om dat niet te doen als Nederland, maar als koninkrijk. En daarom was ik ontzettend blij dat we hier vertegenwoordigers hadden die dat heel goed hebben uitgelegd. Uit Aruba, van Curaçao en Sint Maarten. Dat was Koningsdag in Miami. Ik kreeg ontzettend veel positieve reacties. Niet alleen maar van de landen, de eilanden zelf, maar juist ook van onze gasten uit het Verenigd Koninkrijk, Japan, mensen die er waren en die de sfeer en de boodschap ontzettend hebben gewaardeerd. Dus die reacties waren alleen maar positief. Ja, ik ben heel blij dus, met eigenlijk de zaadjes die we hebben geplant toen ik in januari in Aruba ben geweest. En een fantastisch programma heb gedraaid daar zo. Heel veel heb gezien, mensen heb gesproken. Omgekeerd om de minister te ontvangen hier. Maar ook om die culturele samenwerking waar jullie mee bezig zijn als Aruba. Om die een plek te geven en ook in de spotlight te zetten. En ik zie heel erg uit naar die samenwerking. Maar zeker ook naar de samenwerking die er gaande is op het gebied van duurzaam toerisme. De maritieme sector. De life sciences en health. Het onderwijs. Dus wat mij betreft genoeg werk aan de winkel. Por di residencia di Cónsul General de Holanda aquí en America, Miami, nos ha presentado otra cobertura de 24hora.com. A mitad Mark Benson Dance, 24hora.com no está, prometen noticias.